6 mannen komt het Hartenkamp de Bistepalen in Seruzum nog maar een vrijwilligers te kwad. Nou is dat wel oors. Kijk, ik voor nee, voor niks. We hebben heel veel reacties en dan hebben we aardig wat aanmeldingen. Ik van Boet nou, maar in totaal ben er nou ongeveer een stuk of 11 vrijwilligers. En die ben verdeeld in groepjes voor het onderhoud en een groepje voor het voeren. Ik hier via mij kreeg dat de vorige, die had het 20 jaar dienen, alle respect voor, hele groot respect voor. Dat die ermee ophulden is en ja, toen moesten het moest ophouden. Of er moesten vrijwilligers komen. Dus vandaar dat ik me daarom aanmeld heb. De stichting is blij dat er werken nog vrijwilligers binnen. Ben al je mensen wel in het dorp bij. We hebben wel onmelding van buiten het dorp, dat we natuurlijk best genoeg, maar we hadden toch wat mensen uit het dorp zelf zocht, omdat die toch wat meer binding met het kamp zelf. En als er wat is, dan kan je sneller erop inspringen op het mat. Nog net alle problemen binnen oplost voor het Hartenkamp in Seruzum. Zoals je ziet, het hek is behoorlijk schandalig. En ja, we gaan hier en daar wat wezen. De bjemmen moeten wat bijsnoeid worden, dat soort dingen. En eind januari, begin februari, ben er een zandjetal piekjes over de hek in gegooid. En dat is verrekte sneu, want dat wie in een behoorlijk koude periode. En van die zandje ben er eigenlijk nog maar 12 uur. De rest is eigenlijk, ja, door de kelt, ooromstandigheden deurrekken. En dat mag net hoeven. Ja, dat dumpen, dat is een probleem van alle tijden, lijkt dat wel jammer genoeg. Nou ja, daar moeten we dan op dat moment wat ontwaan. En ja, we halen meerdere meldingen die in dood alsjeblieft net, maar dat is net te helpen, jammer genoeg. Hoe lang bloei je nog vrijwilliger van de Bistepal, het Hartenkamp in Seruzum? Ja, voorlopig nog wel, maar het is best wel mooi werk. En we gaan contact met de dieren. Ja, die houdt me wel wat vreugde. Ja, ik vind het mooi. En dan gaan we weer naar huis.